Fort, Maïsa. We staan hier voor het paradieske. Jo ging straks even te zwemmen. Doch je dat al lang? Ja, al heel lang. 40 jaar. 14 jaar zwem ik hier al. Dat is al een aardig tijdje. Ja, dat is, dat is een mooie tijd. Ja. Want Jo doet het ook als het wat kouder is. Jawel, ja. Het eerste baantje is altijd koud, maar later, dan ben je weer terug. En dan denk je, we gaan even lekker zwemmen en je voelt je fris. En ja, dus het is hartstikke leuk. Vleent zou ik een keer, het is, je krijgt een paradieske. Nou, zo heet het zwembad ook. Nou, dat is die rek. De biem om het zwembad heen, het is hier prachtig. Als je aan het zwemmen bent, had het idee dat je op vakantie bent. Maar ja, al die hege bimmen om het water en als het zinnen dan misschien krijg je gewoon een vakantiegevoel. Ben je blij? Je komt hier en je houdt in het verste vrouwje, weet je, met zwemmen. We staan met z'n allen onder de douche, we hebben wat willen. En het is echt een ontspannen oerke dat je hier bent.